Zo, ja. Kom. Even wachtje. We zijn nu aan het van Huisvut. Dus ouders we de griff van gerest dat we zo lang doetsen binnen. Maar we moeten uitvinden waar de stank bij komt. Ja, we matten wel verder. Oké dan. Alfred, Sarah en Terry binnen squallen net thuis komen. Ben ze hier misschien? Nee. En André is ook net thuis kwam uit squallen. Ja, maar waar binnen ze dan? Hé, lekker banaantje. Alfred! Hè? Waar binnen ze dan? Ja, weet ik net. Tjee. Hey, Sjoch, je kist weer naar boppen. Oeie, kom op Terry. Ik zou Roy bellen. Hoi André. Wij binnen het. Er is een buisje in het park en daar roepen wij de stank. Daaronder zit een oude tunnel van honderden meters lang. En de tunnel houdt in één op. Oké, nu weer. Ik zal dat even uitzoeken. Misschien ken ik wel wat. Roy, er gebeurt wat. Ik moet ophingen. Oké, doe. Hel je het net? Hier. Ja. Jongens. De stank komt uit de Boetenparfumfabriek? Dat mies net. Oh. Mijn mem. Mem, we weten waar de stank bij komt. Terry, maak het net uit. Maar mem. Kom direct naar Alfred in huis. Oh. Nee, volgens mij moeten we maar naar huis staan. Ja, en heel vlug, want aans komt niet nog bewakers. Ja. Hoe hel je hem in de holle? Zo lang boeten te blijven. Nou, we wonen op onderzoek uit naar de stank. En toen vonden we... Weet je hem wel? Wat er gebeuren kan? Wacht, Had je hem zo... maar wat heb je hem voen dan? We roekten de stank en die kwam uit een buis in het park. En onder die buis ontdoeten we een tunnel die het uit kan bij een buitenparfumfabriek. Dus de stank komt uit het Boetenparfumfabriek? Ja, zij meidje de stank. Die dwarren. Ze lieten u in een smarrige stank zetten om haar eigen parfum te verkeerpjen. Net te jouwen. Je moet we toch wat je doen? Ik zou Roy bellen. Ja. Mogelijk had ik wat aan doetsen. Ja. En, is alles goed met je? Ja, maar had ze nog wat aan doetsen? Ja, ik heb het heel krutjes voelen. Wie ik? Kom vlug hierin. Tot straks. En toen we naar boven gingen, zeggen we dat we de tunnel uitkwamen bij het Boetenparfumfabriek. Weet ik. Hè? On de telefoon ga je me door de tunnel onder het park. Op een oude kaart ga ik voelen dat er volle meer oude tunnels onder de stad bouwd binnen. En die tunnels komen al jaar uit op één plak. Precies waar de Boetenparfumfabriek bouwd is. Toen ik de bouwtekening van de Boetenparfumfabriek daardoorheen lei, zeg ik dat alle tunnels precies uitkomen bij één kamer, die het achter de kamer van directrice leidt. En de enigste terugkomt naar die kamer zit in de directricekamer. Hè? Oh. André, hou vast
Vies te volle op mij dit verklaarbaar. Ik ben de directrice. Daar ga jij niet over. Vist u dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.